Nou, maar nou, dat doet me altijd denken aan die mop van die Tink Pastoors. Er zullen er baas in die misschien alleen hebben gehoord, maar vertel dit toch altijd geven. Dat zijn Tink Pastoors en die gaan op seminaren en die jurgen zo'n klein autobusje. En die chauffeur is al traan, je doet een accident en die bus die valt in een ravijn. Die gaan allemaal dood, die pastoors. Dan komen die in de Nijmelon, bij Sint-Peter, kloppen op die zijn deur. Die doet helpen, wat kan nog alles doen? Oh, Sint-Peter waren zijn pastoors en waren zijn juist gestorven en we kwamen vragen of we de Nijmel binnen mogen. Oh, pastoors, ja. Maar mannetjes, het is niet omdat alle pastoors zijn, dat alle zo direct de Nijmel binnen mogen. Ga, zei hem tijdens de eerste, doe de broek eens uit. Allee, Sint-Peter, oh, broek uit voor uit, kom aan, luister. Ik doe zijn broek uit, hè. Waar deed je er een paar mee aangevangen met dat ding daar? Allee, kom aan, vooruit, kom, vertel maar. Natuurlijk is dat geen pastoor, van die van gisteren is. Alleen met pp gedaan, zingt de Peter. Oh, alleen met pp gedaan. Oh. Ah, alleen pp. Oh. En ga ze uit hem tegen het tweede de broek ook maar wat, kom aan. Dat is een broek wat. Ga er een paar mee aangevangen, manneke. Denkt in zijn oog, ik zal maar zeggen wat een ander zei. Gepist, zingt de Peter, gepist, alleen met gepist. Ah, alleen met gepist. Niks anders. Ah, zo ja. En een derde, en de vierde, en de zesde, en de achtste, de negenste, ze hebben er al helemaal mee gepist. Komt hem met een ting, hè? Kom manneke, kom. Je gaat je broek ook maar uit. Och, Sint-Peter, met alle plezier, zei hij. Dat is een broek uit, hè? Zijn ongebroek. Nou jij, die met een kop. Zo'n bal. Sint-Peter, ik laat dat in de mop en ga. Sint-Peter, oh, wilde met zoiets. Regelmatig pasje mee gedaan, natuurlijk, maar ja. Ook al is niet hier een flutje gezet. Hey, interessant. Kom, vertel eens wat meer. Kom. Ja, Sint-Peter, ik was 25 jaar. Als ik kom naar pastoor weer, ik kreeg ik eerst een maat. Ik geloof dat ze 75 jaar was. Er een lange deurtje. Ik heb die waardelijk gestuurd. Maar dan heb ik een matje aangeworven. Hij Sint-Peter, 22 jaar. Zie je de Vivian? Ach, Sint-Peter. Ze een blondje, zo'n snutje, een toppetje. Ach, Sint-Peter, ik zit er niet kunnen afblijven. Ik heb die regelmatig in Berken. Ga met de hemel binnen, jongen, kom maar. Uizigen die aan de eigen pastoors. En waar zingt de Peter? Maar mannetjes, denk naar je snagel. Ze doet het. Je zit in de hemel, het paradijs. Dat is hier geen pis science, hè, jongens.